die gevaarlijke boot. Kijk die gevaarlijke boot. Zij heeft nog eens in een dam geswemd. Want zij wil rijden op zo'n boot. Kijk, hij boot is gevaarlijk, mijn broer. Kijk hoe lekker hij boot. Kijk, daar komt er nog een aan. Zien zij? Hij boot is gevaarlijk. Want zij heeft nog eens in een dam geswemd aan die kijkvleetje. Zien zij? En dat is de zwemmen man in een dam aan die kijkvleetje. Ze hebben mij zien zwemmen aan. Denk dit, mijn bra. Ik heb gezwemd in een dam. Daar in die kijkvleetje. Kijk, hij boot daar. Zien ze gevaarlijk, mijn broer. Zij wil een boot kopen. Zij kan nou niet eens rerig in de dam zwemmen. Zij kan niet eens zwemmen. Je gaat lezen om te zwemmen. Zien ze daar in die dam. Kijk, dit is vol dams. Leer aan te zwemmen. Ik zwem in zulke gevaarlijke water. En dan rijd je op zulke gevaarlijke boten. Nothing is impossible, broer. Zij moet net geloven in jezelf, mijn broer. Maar even ze is in Zuid-Afrika en Afrika. Nou, ze moet nog aan zwemmen, broer. Zwemmen ze in die dam, mijn broer. Maar als ze klaar zwemmen in die dam. Ik zwem ze in die zeewater hier. Zien ze in die waterfront, mijn broer. Gevaarlijk. Ik wil lekker boot. Haar boot. Zien ze. En dan denk je, rij een man op een skateboard, mijn broer. Wat zei wat een man op een skateboard gereden? Een man heeft gereden op een skateboard. Daar in die Kijkvlietse dammen. Zien ze, mijn broer, wat nou? Nothing is impossible, mijn broer. Zien ze, mijn broer, nou rijden ze op boats. Zien ze, mijn broer, wat ze moet school toe gaan. Ze moet studeren, ze moet leren, ze moet succesvol raken om het zulke leven te leven, mijn broer. Nothing is impossible, broer, man. Wat gaat net school? Raak net succesvol, mijn broer. Krijg zwaar. Suffer voor jouw succes. Suffer voor jouw pijn, mijn broer, zal je zien. Maak een klomp sacrifices. Los hij Black Label gedachten, mijn broer, man. Op een Black Label drink, mijn broer, man. Zien ze, hij Black Label gedachten, hij kaling, Black Label en allemaal hij wijn gedachten. Nee, mijn broer, weet je zo niet, mijn broer. Gaan school toe, gaan leren. Dan kan je een zulke boot rijden, mijn broer. En dat is door een man een skateje. Ken je die school, die skateje rapies in die damwater. Zien ze, hij rijdt op, hij wat klein bootjes. Zien ze, mijn broer, aan die dam, aan die kip. Ze man, dat hij goed gedaan aan het tijd. Wat zei hij dit geweest, zo, bra. Toen rijden man, hij goed. Zien ze, mijn broer. But nothing is impossible, bra. To achieve it in Cape Flats, to achieve it in the city. Op Cape Town, nee, dat is onmogelijk, mijn broer. Nobody is daar in die Cape Flats, mijn broer. Nobody is waar in die katten, in die village, in die streets, in die ghetto's, mijn broer. Zij kan het maken. Zien ze, mijn broer, maar ze moet school toe gaan. Zij moet gaan leren. Zij moet gaan study. Nobody heeft nooit die school gedropt. Of het wat het aangegaan, of ze het weggelopen, of ze is in die tronk. Nobody is waar. Ze is in die tronk, ze is in die hospitaal, of ze is waar. Op ons kinderen op die hoeken. Op ons kinderen aan die keek. En luister. En listen to the miracle voice in church. Listen to the miracle voice on the streets, in the ghettos. Los die gedachten op ons kinderen. Ja, julle man, zij, wat zo bij je kinderen in die villages, in die ghettos en in die katten en in die streets. Als ze wel die leven, zien ze, die hotte van die leven, kan ze niet kunnen niet. Ze moet leren, ze moet studeren. Is in die brein, is in die mind, is in die gedachten, is hier op, bro. Is binnen in die lees. Ik heb gestudeerd, ik heb gestudeerd. Nou zien ze moest voor mij met een suit en tie. Ik heb gestudeerd voor het, ik heb gestudeerd voor het. Die van die tronk kan voor mij gestopt, die van die hospitaal kan voor mij gestopt. Ik heb het gemaakt zoals een PhD-student. Ik is een PhD-student, ik heb voor jaren gestudeerd. En ik keep on studying. I'm a bond servant. Lees net jouw Bijbel. Colossians 3, verse 22. Bond servant, zien ze van mij. Colossians 3, 22. Bond servant. Dat is ik. Lees net die story. Zien ze. Zal we je teach wat is een bond servant. Kom een student ook van study. Ik is een student, mijn broer, ook van leer. Ik leer elke dag, mijn broer. Ze zien bij mij met een suit en tijdens een machine. En doen het één ding. Ik hou van leer. Dat is het. Maar mijn broer gaat succesvol. Be successful. Study, go school. I mastered the brain. Golden, aka the chosen one.